Zo, welkom op het 18e Centrale Asjournaal en wij zijn weer Bouke. Ja, eerst kennen we vlak bij de Stik Centrale As, waar al een koosje vrijjoen is. En werd we in bijpraten willen over een reclamekaravaan die op 28 september verrieden wordt. En dat goed is, komen daar mensen vandaan. Daar show aan een paar mannen die de organisatie van. Ja. En wij gaan eigenlijk naar Dokkum, naar een hele grote stekermaker, Probo Design. En die gaan heel mooi goed werk doen voor onze mobiele studio van RTV NOF. Dus ik zou zeggen de schema. Dat hier ogen over. Ja, sorry jongen, we gaan wat al later die nieuwe wei dit je lijf. Die zit helemaal op de verkeerde kant. Ja, inderdaad. Ik ben Willem. Ik ben Klaas Hoekstra. Goeiedag. Hey, Super wat draag. Goedemorgen, ik ben Auke Hoekstra. Ik ben Willem. Nou, en ik ben met de B ervoor, Bouke. Ik ben Auke, Sander B. Dan ben je de man van de reclamekaravaan. Zeker. Ja, klopt. Oké. Ja. Nou, en kun je me daar wat meer over vertellen? Ja, zeker. Dat is een prachtig mooie rit. Op woensdag 28 september wordt de regio al wekker scoren dat vooruit door de Alsmaar de handel er aankomt met een reclamekaravaan. Ik vraag je aan een van de organisatoren wat nou correct de bedoeling is. De bedoeling is dat de ondernemers die aan de centrale as zitten, hun zin laten kennen aan de mensen eromheen, de dorpen eromheen. Het is een stukje reclame voor de mensen die het mij willen. Nou, wij starten in Burgum. Dat is woensdag 28 september om 6 uur, jongens. En dan, dat is bij Tiltrans, dat transportbedrijf en Van der Veen. Daar in Burgum, daar stellen we de hele boel op. We hebben nu zo'n beetje meer dan 150, 200 auto's. Nou, en dan gaan we op naar Griep. Eerst naar Roenweidel, naar de Waardwei en dan waarom Trogeriep. Dan Trossumar en Jestermar. Daar slaan we aan richting Jestrum. Koorts te tellen, want we proberen ook dat het verkeer zo vol mogelijk teruggaan kan. Dus we gaan via Koorts te tellen, de rotonde. Dan de rotonde Twiesel. En dan pakken we in Twiesel richting Kolmensweg, Westerijn. Naar Waterswaard, richting Dokkum. We passeren weer even de centrale as. Een slag terug Dokkum heen. En dan Oerdamwaard en een Vallon, Veenwoorden, Huddegriep en zo weer terug naar Burgum. En hoe lang wordt die karavaan? Nou ja, hij is nu dus, ik meen dat tussen 150 en 200 auto's in zitten. Dus het zal wel 200 worden, want er is wel behoorlijk best enthousiast door die rit. En wij zijn rond 9 uur weer om. Ja, en dan wordt gewoon bij het startpunt gewoon heel gezellig. We drinken leuk een bakje koffie of weet ik het wat. Maar het wordt in ieder geval heel gezellig al, ja. 200 auto's. Ja, dat is natuurlijk een heel grote organisatie voor je. Hoe verrent dat? Dat verrent voor best. We gaan 2 keer de route rijden nu. En zet nou lekker komt het goed. En een week van tevoren zijn we nog een keer rijden. Dat ik wegopbrekingen ben of weet ik veel. En dan komt het wel goed. Wordt heel gezellig, echt heel druk. Wordt het dan net een grote file? Nou, ik dacht het net. Ten eerste is het na 6 uur. Dus wij hebben zo vol mogelijk. We krijgen ook al de grote dieken. Daar geven we net doorheen of oerstekken. Dat het heel druk wordt. De ontkomst er net altijd aan. Maar wij proberen zo vol mogelijk de paralleldieken, de lidse diekjes, de dwarpen pikken we eruit. Dat ze vol mogelijk het verkeer terug in komen. Anders wordt het wel een heel lange file, ja. Die karavaan is natuurlijk om ondernemers te promoten die het meedogen aan vooruit maar de handel. Maar er is ook nog een oor aspect, hè? Wat is dat krijgt? Nou, dat kan mensen mij rijden, die eigenlijk nog uit de wereld uitkomen, die moeilijk erbij binnen. Dat kan oudere mensen wezen of mensen met een handicap. Nou, die kunnen dan gewoon die daar erheen komen. Misschien eerst even melden bij de centrale as dat ze graag mij rijden willen. En de ondernemers zelfs, hoe kunnen die zich nog opjaan om mij te doen in de karavaan? Dat staat nou echt onder in beeld als het goed is, maar vooruit mij de handel.frl. Daar kunnen ze op Jan als ze mij rijden willen.
receptie, parkeren, helemaal. Wij draaien ervoor. Mooi parkeerplekje, ja. Dit is het verder. We hebben hier maar wel. Hier is de receptie. Goedemorgen. Ah, goedemorgen. Wij komen voor René de Heij. René de Heij. Die is ergens achter, maar het is hier heel groot. Dus zou ik hem anders voor u bellen? Graag. Maar maar- is het zak Rutte hier dan? Ja. Ja, je mag hem zelf ook opzoeken, maar... Wie ben ik in mijn karren, maar Ja. wij hebben wel mij naar achteren erin. Oh ja, tuurlijk. Oké, Ja, nou, vind ik hoor. mooi. Nou, Wil je achterom bellen joh even Ja. dat we erom komen? Ga ik zie doen. je mij wel. Oké, Oké, zeer bedankt. Hè. Eerst wil je vertellen wat René is. René de Heij? René de Heij. Die man je rijdt omzweven, die man we halen. Ja. Ik ken vooral wijzen, jongen. Tje. Daar, achterin. Daar dan in. Man, lekker up man. Dit even ziek. Hè? Daar had hij van. Hey, Maar wie had die van? goeiedag. Wie had die van? Helemaal goed. Helemaal goed. Nou, Een van de opvallendste trucks in de reclamekaravaan is de vooruitmaide handel over de as trailer zelfs. En die is hier bij Probo in Dokkum in de bestikkering zetten. Sto je bij de directeur van Probo. Ja, je dient daar samen om mij on die bestikkering. Ja, direct. Ik denk dat als je kijkt naar de centrale as als project, is voor ons natuurlijk hartstikke belangrijk als bedrijf. Dus daar was geen enkele discussie over. En daarnaast, ja, snel besluiten nemen is ook een beetje de basis van Probo. Dus dat hoort er wel bij. Wat doet Probo correct? Ja, Probo maakt digitale prints voor resellers. Dus dan moet je denken aan reclamebureaus, aan signbedrijven. Ja, daar produceren wij voor. Eigenlijk alles voor buiten, voor binnen. Ja, reclame, promotioneel. Ja, dat is wat we doen. En dat gaat, om een understatement te broeken, dat gaat heel hard. Ja, dat gaat heel hard. Ja. We zijn op dit moment met 150 mensen hier ja, als medewerkers, zeg maar. En dat groeit gewoon heel erg hard. En dat is voor ons ook een belangrijke reden om heel erg blij te zijn met die centrale as. Omdat je wel ziet dat snel mensen binnenkrijgen, goede talenten binnenkrijgen. Ja, dan maakt het gewoon veel gemakkelijker als mensen je bereiken. Naast alle logistieke voordelen. Wat maakt het Probo nou eens uniek? Nou, ik denk sowieso de combinatie tussen maakindustrie en online ons heel erg uniek maakt. Dus 98% van de orders gaat online. Ja, dat is in maakindustrie heel ongewoon. De gemiddelde leeftijd van Probo is 29 jaar, ook door de snelle groei. Dus er zit enorme innovatie in het bedrijf. Ja, en daarnaast zijn we heel veel van onze orders leveren we in 24 tot 48 uur uit. Dat betekent ook dat daarin logistiek en logistieke voordelen essentieel zijn om een goede aansluiting te blijven maken. Je zit hier in Dokkum. Hoe ben je hier begonnen? We zijn hier begonnen in 2001. We hebben in Postma het bedrijf opgericht. Als een heel klein bedrijf, echt van ja, nagenoeg nul opgestart. Ja, tot inmiddels de genoemde 150 man, dus dat gaat heel snel. En ja, toen won je de ondernemersprijs onder oren. Ja, hoeveel zie je hem nog groeien? Ja, we hebben nog wel behoorlijke ambities om door te groeien. We hebben flink wat investeringen ook dit jaar gedaan, ook in compleet nieuwe markten, nieuwe technieken. We hebben echt voor gekozen om vol textiel in te gaan, meer naar interieur, ook naar modeproducten te ontwikkelen, waar we denken heel erg uniek in zijn. 95 tot 98% van onze orders komt gewoon puur online binnen. Dus ja, dat zit nog een enorme groei in. Is dat uniek wijs in die categorieën echt weet je hem kracht leidt? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat de combinatie van maakindustrie en online, dat sowieso heel erg uniek is. Dat is een moeilijke combinatie en dat doen we. Daar zijn we in Europa een van de weinige spelers in van dit formaat. Ja, je helpt het al aan. De centrale as is heel wichtig voor je. Je zit in Dokkum, net in jou het, net in Drachten, net op het Jereveen. Die locatie, dat gaat al even op. Ja, ik denk dat wat we in elk geval zien is dat de mensen die we hier krijgen, qua arbeidsethos, hoe mensen in het werk staan, de talenten die we binnenhalen, dat is echt super. Dus daar is geen enkel knelpunt. Als je kijkt logistiek, zeggen we eigenlijk, we moeten het een uur sowieso beter en sneller doen dan onze concurrenten die wat centraler in Nederland zitten. Ja, en die centrale as is daarvoor voor ons natuurlijk een enorme stap.
Dan naar 1 oktober tot slot. Dan is vooruit maar de handel, het grote evenement, de handelsroute. Jim bent er ook? Ja, wij zijn er ook. En ik denk dat het voor ons heel belangrijk is, met name als reseller model ben je wat minder in de reclame, uiting en marketing naar buiten actief. Maar wat er voor ons wel heel belangrijk is dat de beste mensen in de regio uiteindelijk graag voor Probo willen werken. En daar willen we zichtbaar zijn. Zo mensen, we hebben aan de ene kant van de 18e aflevering. Willem, wat vond je dit keer ervan? Ja, mochten we even skaten mooie dingen zien. We gaan zien hoe ongeveer de reclamecaravan in zijn werk wordt. Ja, en we hebben zien wat voor gigantisch voor de mogelijkheden als bij Probo dus zijn binnen. Ja. Maar Versteld stien hoe groot dat het daar weer. ja, onvoorstelbaar. Ja. En de volgende journaal wat komt, ja, had iets te meisje waar we weer achter jongen. Dan gaan we oer die bregen heen en dan gaan we richting Lauwersoog. Maar Daar lauwen meer wij op. Maar zien de andere keer. hoor ik er maar even zien. Bedankt voor dit keer zien en graag een andere keer. Want zien.